Het is maandag 20 oktober. Dit is de Sportcast. Mij on tafel de Fabulous 5. Jongens, vandaag in Zuid had hem woen. Chateau Meiland had hem een keer woen. Wat denken jullie, jongens? Moetje wij ook eens een keer kozen bij de Sportcast de televisiering te winnen, Andor? Ik schat in binnen nou en treien hier. Wij vernaaien ek, hè. We hebben gewoon naar je meestal on tafel. Wij gaan ik toch. Dus wij passen in dat stritje. Rolof? Ik wil hem net meer. We hadden de prijs net woen. We winnen net nomineerd. Sterker nog, we gaan net eens een uitnodiging krijgen. Fuck de televisiering. Zo. Willem? Ja, nou, wat ik er ben, misschien komt er wel een uitnodiging. Geert? Dus, Ik hang dezelfde notoire negatieveling uit als de collega De Vries en Johan Derksen. Dat interesseert me helemaal niks. Jongens, we hebben weer een heel soort bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Heerenveen wint voor het eerst sinds januari. Werd een uitwedstrijd. Telstar wordt mij 3-2 verslaan. En Cambuur komt net verder als een league speelt in Almere City. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Almere City, tjen Cambuur is uiteindelijk. ja, Heerenveen is echt oppermachtig. Volle beter dan Telstar. En er zit uit 22 minuten 1-0 voor. Daar komt Hoor in van Dylan Vente en die scoort een 2-0. En dus krijgt Van Eerst even zo'n lekker mentaal tikje van Telstar. Daar is Jeff Hardenveld, dus verdediger die hem goed inkopt. Net goed oplet daar in de verdediging bij Heerenveen. Zonde. En ik wil een beetje onnozel. Bijleveld, dit is gevaarlijk. Dit is 1-0. Dit is 1-0 voor Almere City. En je vierde doorkomt. Draai hier van Sportclub Heerenveen. Ringo Meerveld die krult hem keurig in de boppenhoeken. En het is een doelpunt voor Cambuur. En het is Ivan Henstra die het nevens bij bintikt bij de tweede peel. Dan is het eerste doelpunt van de man uit Surhusterveen. Het is alle hens aan dek, want het is 3-2 worden. Sonneveld, Milan Sonneveld. En dan is het clear. En dan eindigt het deze wedstrijd in een 1-1 league spul. Van het eerst, zo'n 12 januari wint Heerenveen weer een uitwedstrijd. Het is maar de hakken hoe de sleet. Maar ze pakken een bal. Heerenveen wint maar 3-2 in Velsen-Zuid van Telstar. En hier aan tafel Geert van Thun, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en Andor Faber. Welkom heren. Willem, laat ik me daar aanzetten. Dan bespreekt de Heidwudden. En dan ga je wel eens van die nachten, dan mag je er even uit. Hè, want dan is de liedste man is dan wekker. Ja, maar oude nacht, wie dat geen straf? Ik hier eindelijk eens een keer mazzel met het feit dat hij in die fjouwerman, hij doet het net alle nachten, maar één keer in de weken, in de 2 weken. Dan komt er om 1 uur en dan zet er het op een brul, jongen, al de raast. Dat zelfs de burden die kennen het jaren. En dan kan je net echt helpen, dan weet je net wat hij wil. Dan moet je voeden. Maar voeden, doe dat eens even. Dit wat maar die gaast al anders. Ja, maar dat Maar night furren, wat doe je dan? Night furren, mocht ik dus. Ja? Gewoon. En dat wie gewoon een ere. Hartstikke leuk. Mocht ik de wedstrijd Argentinië-Marokko zien. Zo. Dat wie een eer om die wedstrijd te zien. Dat wie geweldig om Maar te dat zien. nog van die vriendinnen. Die wie heel blij, want die dacht, nou ja, wegwezen, dan stoot het maar lekker. Ja, ook weer nog een del. Maar nou ja, Big Leagues, dus het wie van mij perfect. Ja, dus en boven waard. Ik had dus ook heel soort zin in het WK trouwens, want dat is dus Boven het wereldkampioen. boven wat wereldkampioen, ja. Boven wat wereldkampioen. En wat wij al zijn, dat ik bellen hier met de supporters van Anderlecht, dat die net snappen dat hij voetbal. Als er nou voetbal is eerst bij Marokko, dan snap ik heel goed dat die supporters van Anderlecht denken, wat zijn wij hier aan het doen? Ja. Want hij wie echt heel goed. En het is gewoon de rust zelf. En ik maak een beetje vergelijking. Het is net een grote Willem Vermeldvoort show, hè Willem? Dit Ja, het podium wel, hè? Jongen, die hebben de kwarte beschietingen van Ja, maar dan moest de televisiering winnen. Dus ik denk, dan neem ik die ronde. Ja. Goed. Willem was toen wel even, het is dan net zo heel lang natuurlijk, maar gewoon trok in. Ja, net van die onderbrekkingen van Arjen. Nee. Gewoon. Het is hier voor de stellingen. Ja, jongens, de stelling. Nee, even naar Geert. Want Geert, het is Arune Vreed, wie het 24 jaar Want toen speelde Heerenveen in de Champions League. En die is de eerste oerwinning. Olympiakos. Zeker. Hast er nog even bij stilstaan, Arune Ja, Vreed? ik heb er even nog dacht. Ja? Ja, want ik weer erbij. En Ik volgens mij. Wist al, Roelof mij toeter in hoor. op trommelen Daniel Jensen. Ja. Hij scoorde op horen goal, volgens mij. Nee, kopbal bij Nieuw-Noord is nou vanuit de camerapositie links, maar hij scoorde in de rechtergoal. En daar ziet vroeger de fanatieke aanhang van Heerenveen. Oh, en Desti is zo. Zeker. Oké, Voorzet Mieke Nurmela, volgens mij. zo is dat. Ja, 100%. Maar goed, die verder.
Of dat wie het? Ja, nee, ik vond dat geweldig. Want, Lekker kwaad. Zo kind het dus. Het kind dus wel. Ja, hè, ik Willem? ken dus wel. Ja, als je, dan moet ik veel. Heel goed verhaal. je mag wel Ik ga praten. compenseren was het de volle pak test. Maar ja. Ja, je mag Ja, oppraten. ik het je bij, Arjen. Ja, wat ik mij nog heugen kind trouwens, van die Lotting, want ze zitten dus in die pool. Ja, nou, dat wil ik eens vertellen. Nou, vertel. Ja, toen moesten wij interviewen. En dan gingen we de loting hoor in het stadion. Daar weer strik weer. Ja. En dan Hans Vonk. Nou, slechte loting. Ja, want ze hier een hoop op Manchester Ja, United, ja. Real Madrid. Zo, waardeloze ploegen. Ja, Hans Lyon. Dat is toch wel een leuk ploegje volgens mij. Valencia is echt niet Valencia straf, is toch? nog wel aardig. Die daarvoor gewoon verliezend finalist. Ja, Valencia weer toen echt een topploeg. Lyon trouwens. Lyon Ek. Ja, maar goed, het positieve, in elk geval aan de kant van Heerenveen, die toch van nou oké, we wel terug naar de tweede ronde. We hebben kans. We hebben kans. Nou ja, goed. De eerste wedstrijd, Olympique Lyon, binnen 10 minuten 2-0 achter. Ja, dat is samen clear. Ja. Welke Heerenveen-speler, vraag ik me altijd, welke Max Heerenveen-speler scoorde het allereerste doelpunt in de Champions League? Ja, dat pest ik hem nou zijn hele leven allemaal. Dat is Max Huijten. Dat is Max In eigen Huijten. Eigen doelpunt. Jongens, we beginnen naar de stelling. En de eerste is voor Willem, want die hebben we nog net jet onder deze tafel. Sander van der Heijden vindt van net, maar ik vind dat Cambuur de beker wel degelijk serieus nemen moet. Nee. Nee. Andor, ik heb aan zijn nijs hoe die hele vervelende blessure van Ishan Verra. Ja. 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 Oeh. Ja. Oh, Ja. heel goed. Teasertje, nee. Roelof, Ja. Heerenveen maakt zo gauw als mogelijk met Bernd Klaverboer om tafel om zijn contract op te waarderen. 100%, 4-5 jaar, hoppa. Oké, goed zo. Geert, Eens. eens. Geert, dan gaan we naar Andor. Nee, Geert, flauw. Helpt Sipke Hulshoff de crisis bij Liverpool? Ja. Jongens, moest ik even naar de stand zijn in een Steef Premier vierde. League. Ja, maar het zit vlakbij elkaar. Niks aan de hand. Niks aan de hoorn. Ja. Henk de Jong had gelijk. Van Man United, even natuurlijk. Ja, dat weet ik En van wel. Galatasaray. Ja. En van Crystal Palace. Ja, ik weet het al. We beginnen Ja. Andor. Henk de Jong had gelijk. Ismaël Baouf is een van de allergrootste talenten van de wereld. Ja, tuurlijk. Ja, Nu wel, hè? Ja, nou, had je WK winnen, dat is toch vrij simpel. ja, natuurlijk. Goed, we beginnen Willem. Zodra dit dezelfde Baouf weer beschikbaar is voor Cambuur, vindt je het hij gelijk een basisplak? Nee, want ik denk dat er RKC even skippen moet. Want? Nou, Oh nee? Dan jouwt hij dus de vakker rond Berghout. ja, vervreed Ze nog helemaal. hebben jet dat hij een van de allergrootste talenten is van de hele wereld. Daarom moet je er zuinig op Maar hij wijzen. moet wel Berghout vakken litten. Daarom moet je er zuinig op wijzen. Toch begreep ik Willem. Goed zo, we praten trouwens door. Geert, Cambuur, met een jochtje op plak 2, kampioen, willen ze toch net meer? Nee, Eigenlijk binnen de dat, vaststelling. Ja. dat zullen we nog wel kennen, maar ik heb ze nooit als kampioen. Ik vind het al heel geweldig als ze tweede willen zo, dan ben ze direct promoveerd. Dus ja. Noem het 2, ja. Oké, Cambuur met een jochtje op plak 2. Goed zo. En dan de les is van Roelof. Het wisselbeleid van Robin Veldman is onbegrijpelijk. Nee. Nee, net. Oké, dan kunnen we daar even op terug. Want Dovier is in Vels van Zuid. Ja. Heeft hij wat vermakken? Ja, ik vond het echt leuk. Want Ze boeren lekker heel goed. nou, ik ben de 2 keer hier de West en dan wie het 2 tribunes op de lange zijde, dat wie het. En ik nog 2 pauperige tribunes. Nou, die binnen alle 2 upgrade en achtergoals binnen ook tribunes. En het wie is smoek, het wie gezellig, het wie is sfeervol. Maar wie dus nou voor de eerste keer dat is de zonder trommel, zeg maar. Nee, ik had een keer bij een oefenwedstrijd Telstar Heerenveen. En daarvoor wie ik zonder trommel won bij een megafoon. En een fluit. Ja, Dat weer die kind van die busreis. trommel, een megafoon en een fluit. Die busreis. Ja, We hebben het vorige week dat al. was het verhaal. Ja. Ja. Maar goed, het liep er toch, even verder, even serieus. Het liep een hele makkelijke overwinning te worden van Heerenveen, toch? Ja, op een gegeven moment steeds ze maar in draaien voor. Maar op het einde, ja, dan raad je de controle totaal kwijt. Ja, het wie een beetje zoetzuur. Hè. Het zoete wie dat de eerste helft 44 minuten lang dacht ik echt, wow, wat is dit ploeg Heerenveen? Expected goals 12 heel. Ja, en Telstar 0,10. En na de wedstrijd wie het ongeveer gelijk. 2,8, 2,8. Ja, ik heb het verschillende Wacht even, situaties. De expected begint goals. Geert nou... Ja, Ja, dit is vrij uniek. Ja, ik spreek er zelf ook van. Ik denk, huh? Dit hier verwachten. Nee. Daarom gooi ik hem ook even in. Ik vind het mooi Dat dit. zie ik hier Ook is mooi in de tiert. Oh, Ik dat zit is wel namelijk jammer. naar ESPN te zien, die weet ik hem tussen, jongen. En daar komt dat keurig in beeld. Ja. En toen dacht ik, ja, shit, ze de godverdorie dan in de Ja, boel van gelul. nou, dat wie, Weet je wel? en ik dacht, hoe kan dit Telstar ooit woen van PSV? Want Telstar wie ik zwakheden de eerste helft. Ja, die hebben leveren niks. alles in. Nee, maar Heerenveen spelen gewoon heel erg goed. Nou ja, dat wie een combinatie van beiden, spelen vond ik in wel dit goed, geval. Ja, Champions League waardig. is dat de stelling? Nee, dat is geen stelling. Maar nog even hoe dat wisselbeleid van Robin Veldman. Want in de slotfase ben je dus die controle totaal kwijt. Want Telstar brengt Mike Zonneveld. Milan Zonneveld. Toen dacht ik nog Bij even, Zonneveld, oud NEC. nou brengt hij wel Andries Noppert. Noppert.
Lange ballen. Ja, lengte. Ja, lengte. Lange ballen. Lengte. Ja, lange Nee, ballen. maar Het is geen Quickboys uit, hè? Want Zonneveld, wie toen, dat wie de spits van Quickboys toen, hè? Zeker, Ja. zeker. Maar ik toch, waarom ja, brengt hij hij doet nou niet zomaar net Sam Kersten? Ja, die kan letter nog. Ja, in minuut 86. Te let, Sammy. En doe hier Zonneveld al 3 kopkomers nog en een doelpunt maken. Wat ik net zo goed begreep is dat ze hadden een zonnedekking en dat ze op een gegeven moment net zijn Willemsen, ging in die Zonneveld onderleunen. Want elke vastzet, de tweede helft, of eigenlijk vooral die goal, want die goal weer ik al een vastzet, kopbal Hardenveld. Ja. Alle vastzetten vanaf de zijkant vanaf minuut 44 wie een ophollen van een Telstar-speler. Al jaren een stuk of 10. Daardoor gewoon die expected goals van Geert. Gigantisch hoog. Ja, dat voel ik echt. Ik denk, jongens, kom op nou. Leun het je nog. Hoe kunnen dat elke bal, ik denk wel een stuk of 10 op een holle kamer van een Telstar verdedigen. Ja, dat mag je eigenlijk niet kennen. Nee. Spelen er ook iets maar van, oh jee, daar gaan we weer. Want jongen, nou is zo'n eerste helft, dat is saffele kansen mist hebben. En dan wordt het dus, dan scoort Telstar, dan gebeurt die. Ik denk, het kon ik wel een psychologisch verhaal weer. Ja, het zullen ongetwijfeld wel een rol spelen hebben. Maar Robert Veldman en Luc Brouwers, die line dat hij toch oorzuurt dat Telstar toch wat oordeel zetten hier weer terug de middenvelders Heerenveen wat vol in de rond te spelen. Telstar kwam wat meer tussen linies te spelen. Hoe dat die vastzet ik aan. En ze komt natuurlijk op het laatste wat opportunistische spelen. En daar wie Heerenveen net helemaal gewapend. Wie min. Maar als Verbeek jongen denk ik, had hij ik weet net Verbeek gong. Ik ga Verbeek net jongen bij ESPN, maar ik gong in de perskamer nogal loshoeren. Dan kon ze in een keer van dat hij die wissels samen invoeren. Nee, ik heb Verbeek net meer jet, want ik moest naar de kraker ijshockey. De kwartfinale. Ja. De Unis Flyers in de Ljouwter Capitals. Let's go Flyers, let's go. Ja, ik zie het nou. Ja, nee, een echte derby. En het is wel grappig. Ik heb het verhaal natuurlijk wel eens al 100 keer verteld. Maar ik moest ooit een keer naar de Bulldogs uit Luik. Weet je wat ze des, jongen, Willem? Geen idee. Let's go Bulldogs, let's go. Maar wat ging er dan net een of andere vreselijke trommel? Daar wie nog een hulpmiddel bij. Nee, dat wie daar in Luik. En er wie helemaal geen plak. Het wie smoordrok. Het wie de Benelink, de finale van de Benelink. Ja. En er wie helemaal geen plak. En toen dacht ik, hey, daar is nog plak. Daar kan ik mooi zitten. En toen, na 2 minuten, toen was hij los wie. Hier in de gaten, waarom dat plak nog vrij wie. Want dan zie je in één keer, had mijn Wortman held een enorme trommel te vast. Daar wie de trommel van Roelof, wie er helemaal niks bij. En die huft erop dat ding. Let's go Bulldogs, let's go. Nou goed. Jongens, nog even naar Luc Brouwers. Want nou heeft maar Luc Brouwers praat naar Oudin. Ja. En we weten al hier, Luc levert. Luc levert, hij leverde nou ik weer. Kritiek op de podcast. En Wat? Hij is ik. Wat jij nou? Ja, omdat we geen televisie erin hebben. Het toekomstperspectief van Heerenveen, Lustrie maar. Nou, ik denk een bepaalde flow waarin we hopen dat we komen nu met NAC ook. Dan denk ik dat het een mooi jaar kan worden. Ja. Lekker man. Ja, als je nou eens in je podcast ook wat positiever bent, dan is het helemaal mooi. Wat is dit, Luc? Is dit, moet ik ook een spiegel? Nou ja, ik heb regelmatig een spiegel hoor. Maar ik ben blij dat jullie de spiegel niet zien, want dat betekent dat je in mijn huis bent. Nou, Basti bedoel je. Maar zijn wij echt een negatief? Nee, ja, jullie zijn journalisten, dus je moet beide kanten belichten. Altijd negatief. Ja, je moet beide kanten belichten, zou ik het zo... Ik ben eigenlijk ook best wel positief hoor. Goed voetbal. Ja, nou, ik denk dat er ook wel wat is. Zolang je er zelf in gelooft, dan vind ik het Jij nou iets minder die bal in leeft. dat bedoel ik al. Ja. Nou ben je weer zelf. Ja, nou ben je weer jezelf. Nou, wat een rare interview. Wat voest je zelf van? Ik vond het wel leuk. Ja, voest dat leuk? Ja, je zit een lijstje in, dat wat mij. Nee, maar ik heb daar vregen om gewoon iets te knippen van je eigen interview. Dit wie dus het beste stukje van dit interview, maar Luc Brouwers. Nou, het beste weet ik net, maar... Waar kan dit wel? Waarom? Hij vindt uit de negatief. Waarom? Waar komt dit wel? Wat ga je maar om gewoon. Nou ja, het wat dingen. Hij zei op een gegeven moment, ik ben blij dat er geen spiegel... Wat zou... Jij niet wat hij zei? Hij zei dat de mensen blij dat de spiegel toeslitten hebben volgens mij. Ja, want ik zie dat dus net. Ik had al 3 meestal jaren litten. Dan is er eerst dat knip, maar dat wist net wat erin zei. Nee, luister. En er is geen eerste doof als een kwartel in die verzeerde Ik kende dat interview en ik had 3 keer waarom luisteren. Ik denk, hij zei, ik ben blij dat jij de spiegel niet hebt, want dan lijkt die spiegel op... Nee, het wordt een stuk duidelijker, Roelof. Jongen. Op mijn muis. Wat weer nou de kritiek? Ja, dat is de vraag. Waar komt die kritiek wel? Hij zit gewoon te Misschien houden. omdat het over vorig seizoen zijn is dat het minste Heerenveen niet 3-3 dat Nee, dat nog niet nee. Laten we dan gewoon Savisa een positieve draai aan Ja. om dit Heerenveen-blokje. Ja. Want Heerenveen had zijn serie te pakken. 3 overwinnings op Riegen. 10 punten uit de laatste 4 wedstrijden. Chapeau. Vreemd winnen van NAC en ze staan weer in het linkerrietje. Het mooie is ook dat het Heerenveen nou eens even een keer mais zit. Want in die eerste fase van het seizoen ziet het heel iets in.
begin. Wedstrijden die ze winnen moesten of gelijk spelen moesten, die verleren ze heel tijd. Ja. Nou, de andere wedstrijden, die wedstrijd in Excelsior, maar dat geweldige doelpunt van Kersten, dat zie het mij. Nou, juist daar hebben ze toch echt wel wat geluk gehad onder eind. Die redding van Klaver nog. Maar wel Andor, maar dit verschil dat ze in de eerste helft vond ik ze echt geweldig. Ja, toen hingen ze eigenlijk de wedstrijd al op tuurlijk. 10 is nog wel aardig, maar daarna zak het in die linies bovenop, die verdedigers, die stieren heeg, jongen. Dat die echt, ik vond het fantastisch om te zien. Maar is dat nevens daar een kwestie van conditie dan? Conditioneel, dat ze zijn instarten? Nee, Veldman begon, vreet ik nog in de pasmomenten hoe dat... hij is best wel bezig met data en statistieken. En het kiest dus ik meten hoe goed die conditie eigenlijk is. Dus ik het vooral over sprints op hoog niveau, om kilometers te maken. Maar dat kies ik vergelijkje met alle andere tegenstanders in de Eredivisie. En dan zit Heerenveen in de Eredivisie op 1. Maar de high intensity sprints, die schijnen dan heel belangrijk te wijzen. Keertje op je raad. Ja. High intensity sprints. Ik zit even, want ik heb meerdere wedstrijden, juster. Ja, je hebt wel eens even Tieters mantelzorger. En mantelzorger? Ik meen dat het bij die wedstrijd van daar kregen ze toch al hier kramp? Nee. Of wie het een orenwedstrijd? Ja, als je een helikopter dingen trollen hoort. Ja, het klopt wel. Volgens mij klopt het wel. Maar goed, jongens. Bij Heerenveen, daar wat kramp gevallen. De verslagjouwer constateerde dat is er nog alles een bij Heerenveen die kramp krijgt. Dat is wie bij Cambuur zei. Ja. Vorige week heb ik een aantal kramp gevallen. Dus die hebben gewoon de intensiteit van de trainings maar waarom schroeft. Omdat er dus blijkbaar te veel training. Ja, precies. En daar moest ik gewoon denken. Ook Cambuur splitsen. Cambuur heeft dan maar een wereldkampioen in de selectie. En Geert, als Nestor om deze tafel, is dat wel eens vaker gebeurd? Een wereldkampioen? Denk het net, hè? Nee, dat is net. Dat zoek ik net weten. Dus het is zo'n mooie tijd voor Cambuur bij over het wereldkampioen jong. Jamiro Monteiro die held het mooi Kaapverdië het WK. Dat is natuurlijk fantastisch om te zien. Scoorde trouwens echt weer. Ja, ik ben een geweldige fan van Jamiro en dat vind ik zo leuk. Maar dit is geweldig en ik hier dit net verwachten, want Andor nog steeds. Toen zei hoe lang ben je nou die Barouf kwijt? En dan begon Andor wat te lachen. Wat zei ze dat toen, Andor? Het is in de Graafschap in die door, want in de pool, maar Brazilië, Spanje, Mexico. Nee, de Graafschap in die weg. Ja. Nou, feit is dat hij oude nacht de WK-finale speelde. Het in Argentinië. Ze voetballen wel goed, heb ik begrepen. Ze voetballen hartstikke goed, ja. Nou ja, Willem het jongen, die vandaag weg. In een naast, wie leuk. Nee, maar ook, gewoon Vul en Hut. En behoef ik. Marokko woon met 2-0. En de man die dat toernooi volgehad en alle wedstrijden van Marokko zoen het, dat is NOS-collega Rida Deroui. Daar redden we. En denk je de telefoon. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Hallo heren, met Rida. Ja, daar is hij weer. Vriend van de show. Vriend van de show. Nou Rida, zeg het maar. Staat Marokko op zijn kop? Ja, het is... Het lijkt net alsof zeg maar het grote Marokko heeft gewonnen. Het is echt bizar. Het hele land staat op zijn kop. Iedereen is naar buiten. Zelfs de koning van Marokko is naar buiten feest gaan vieren. Dus. De koning van Marokko heeft een shirtje met Baouf op zijn rug? Dat denk ik niet, maar wel een Marokkaans shirtje. Wel een Marokkaans shirtje. Ja, want wij zijn natuurlijk wel heel erg nieuwsgierig. We hebben al een beetje een beeld gekregen van Willem. Maar hoe deed Baouf het? Nou ja, dit was een iets zwaardere wedstrijd voor de verdediging van Marokko natuurlijk. Ze veel moeten verdedigen, omdat ze al vroeg op voorsprong kwamen. Maar hij deed het. Het was gewoon echt een leider daar achterin. Hij deed het echt weer heel goed, heel stabiel. Een paar goede schoten tegengehouden. Het was gewoon echt zo. Ja, ik wil bijna zeggen zoals we hem kennen gewoon. Ja, precies. Nou is het zo, Rida, want jij hebt ook contact met die spelers, hè? Want jij stuurde me laatst een filmpje dat je met ze aan het facetimen was. Gelijk na de halve finale tegen Frankrijk. De spelers zitten dan nog in de kleedkamer. Kunnen we even kort naar kijken? Wauw. Cambuur. Hoe is het? Goed? Dat is toch mooi, hè? En Rida, heb je nu ook alweer contact gehad met de spelers? Ja, ik belde Ilias, die jongen van Den Bosch. Die belde ik gisteren weer even na de finale. Alleen dit keer was het zo chaos. Toen was er niet echt tijd om te facetimen. Maar hij zal me vandaag terugbellen. Dus dan spreek ik beide heren ook eventjes weer. Maar dit is gewoon geweldig. Ook hoe nuchter en hoe die jongens... het ook meemaken. En voor hun is het ook gewoon iets van wat ze voor het eerst voelen, weet je wel. Zo'n gevoel van... ik bedoel, je speelt in de KKD en vervolgens win je het WK tegen de allergrootste talenten ter wereld.
Ja, dat is natuurlijk geweldig voor die jongens. Ja, zeker. Nou, vorige week hebben we het ook gehad van... Ja, wat moet Baouf nou gaan kosten straks? Hè? Hoeveel is hij waard? Nou ja, vorige week kwamen we tot de conclusie... dat dat toch wel 5,7 miljoen euro is. Wat weet jij van dat bedrag? Mijn persoonlijke mening is dat dat minimaal het bedrag zou moeten zijn. Maar... Hoger. Dan veranderen we het Kooistadion in het Lamboy-stadion. Ja, en ik zag zelfs op Transfermarkt dat er een paar spelers nu heel populair zijn. En onder andere Baouf is daar één van. Dus ja. Ik denk dat Cambuur na dit seizoen flink gaat cashen. Ja, want steeds meer kenners noemen nou ook zijn naam. Hè. Ik hoorde vorige week ESPN-analyst Anko Jansen. Die zei Ajax, Feyenoord, PSV. Die moeten hem blind gaan halen. Ja, nee, dat vind ik ook. Ik vind als dat Eredivisie top deze jongen laat gaan... dan vind ik dat echt zonder een gemiste kans. Want deze jongen... Die speelt, die past zich zonder problemen aan zijn team. En het is een leider, het is een sterke jongen. En ook op social media inmiddels de reacties dat hij echt mee... Kijk, in het begin was het nog een beetje van het zou wel leuk zijn als hij meegaat naar de Afrika Cup, maar het is nu echt een serieuze optie. Serieuze optie, oké. Belangrijk voor Cambuur natuurlijk, Ridda, is wanneer Baouf weer in Leeuwarden is. Ik begreep van Henk de Jong dat er misschien nog een huldiging is, dat ze nog langs de koning gaan. Heb jij een beetje zicht op het programma van ze de komende dagen? Ja, ze vertelden mij dat ze... volgens mij zitten ze nu inmiddels in een vlucht. Dus ze kunnen elk moment, denk ik, landen in Marokko. Ik denk dat ze dan nog eventjes wat slaap pakken. En dat vanavond ergens de huldiging zal zijn in Marokko met de koning. En op straat, op zo'n bus, weet je wel. Ik denk dat ze daarna nog wel een dagje of 2 daar blijven. Ik denk, wat zal het zijn? Eind deze week denk ik dat ze terug naar hun club zullen keren. Oké, en dan op 1 november dan wacht de thuiswedstrijd tegen Jong Ajax. En dan kan hij dus weer gewoon meedoen. Ja, zeker. Goed zo. Nou, Ridda, toch vriend van de show. Mag ik jou dank zeggen? Ja, zeker. Hartstikke bedankt en nogmaals gefeliciteerd. Dankjewel. Jullie ook. Ja, lekker toeteren. Dankjewel, Ridda. Dat is mooi, jongens. NOS-collega Ridda Deroui. Ik ga het nog even bij Heerenveen over Baouf. Want kijk, Veldman heeft hem gehad in de jeugd bij Anderlecht. Oh ja. En Lars Lamboy heeft ook gebeld met Veldman van... Hey, wat is dat voor jongen? Steve Fries trouwens, hè? Ja, sorry, ik zit nog met onze voorganger in het hoofd. En die zei ook van ik zei hartstikke al speed. Dat is net helaas. Zo'n jongen die hier waarschijnlijk in de Eredivisie, of in elk geval... middenmoot Eredivisie nog net spelen en bij een niveau als Cambuur wel. En hij doet het natuurlijk heel goed, dat soort hij ik wel. Wat zeker wel zijn, maar Hans zei dat hij is wel 81 of 83. Dat is net heel groot. Nou ja, en als dat short in de echte absolute top, want daar hebben we het nou dan een beetje over van, ken je de absolute top? En zijn jongens als bij Inter achterin, Liverpool achterin, Barcelona achterin, met al die knapen van 90 plus, is wel grut, sterk, lang. Ben wel benieuwd of hij dat dan ik nog herkent. Maar goed, voor Cambuur boeien, want straks voor jou 4 miljoen verkeepje, zo als ik mooi wees. Hoe grut zo'n erin wezen behandeld legt. Nou ja, om zijn jongen in te letten. En dan heb je een maand later dit peteren van ik ken er achterin wel Liverpool staan. Dan denk je, nee, dat bedoel ik niet. Nou ja, hij is dan net goed genoeg voor de middenmoot Eredivisie. Nee, maar dat is wel de linie. Ik denk dat Anderlecht flink mij profiteren zal. Lamboy die wilde niks zo zitten. Maar ja, Cambuur had deze jongen natuurlijk alleen een helje kennen, omdat Anderlecht mij werkje woe en die ben echt, die hadden wel wat al praat. Dus het kan best dat een pad van het transfersom, wat heel gebroekelijk is tegenwoordig, dat ik naar Anderlecht jeet. Had er maar net een gelimiteerde transfersom in het contract zit. Nou ja, en dat liep het mij net. Maar goed, nogmaals, daar ben ik net wist van, want daar doet Lamboy heel geheimzinnig hoor. Vaak zo dat er geen voorstander van is, maar dat is vrij logisch, want dat ben je natuurlijk net. Voor mij had hij trouwens ik nog zijn laatst toen je ziet dat er nergens een speler wie mij nee, dat wil ik, maar ik reken maar dat Anderlecht het senior 15% krijgt. En misschien nog wel een bonus als Cambuur promoveert. Dat soort zaken met je Ticien. Dus net het volslijnen bedrag zal naar Cambuur gaan. Maar ja, dat een miljoen in het Kooistadion binnenkomen, dat kunnen we toch misschien wel concluderen. Ja. Geert, Vlindieke, hier is een verhaal over een vrouw uit Frencher. Ja. En zij wil heel graag een originele sportcast mok. Ja. En... Ja, daar kunnen we natuurlijk net op beginnen. Iedereen wil zo'n mok. Ja. En dan zitten we bij de kringloop. Nee, ik denk, ik vertel dat eventjes. Ik weet hoe objectief als in dit soort dingen bent. Zo is het. Nou, ik heb haar naam achterhellen. Dat is geweldig. En haar naam, het gaat om mevrouw Annemarie Hofstede. Annemarie. Alsjeblieft. En de mok.
Annemarie. Doe maar eens Annemarie zeggen. Ja. Even naar mijn moeder vragen. De mok in elk geval is onderwijs richting Frencher. De mok is trouwens wel limited edition. Hij is zelfs zo limited dat we nou mok een bijmaatje maken. Er zijn naar je mokken besteld. Want ja, het gaat altijd slietjagen. Dat was ik gewoon voortjouwen. On Annemarie, ja, dan hebben we natuurlijk... Verleden week een orenmok voor het toch? On een prijs winnen. Ja, en die nog een probleem, want die mokken die komen wel een stikken on. Dan gaat het eerder om. Ja, net alleen nog die mokken. Want we hebben in de week van de jaren 80 gingen wij, echt net alleen, glazen snobbersgoedpotten. Ja. Die hier vroeger in de jaren 80 in zo'n pot en dan mocht naar de bandjes uit. Nou, ik heb begrepen dat die net al hier heel onkomt. Nee. Ziet alweer Op de postbezwagers, hier bij de omroep. Ja, even kalm. Beetje rustig. Hier hing het laat ik nog op de tafel. Ja. Een faantje van de podcast. Een faantje? Een shirtje van in de auto. Maar hoe volle binnen er eigenlijk van? Want ik denk dat vind ik echt een leuk ding. Dat is echt limited edition. Ja? Daar hebben we net 50 van bijdrukt. Nee, daar willen hier 50 van bijdrukt. Ik wel even verder. Dus, dan worden die mokken bijdrukt. Die worden bijbesteld en die kunnen we gewoon weer voor jou. Maar ze zijn nog net binnen, dus we hebben aanstaan een prijsvraag en dan jou dit... Dus Annemarie mag nog even wachten. Nee, Annemarie de Mok. Annemarie had erin. Richting Annemarie. Cambuur spelen toch een beetje teleurstellend. Geliekt in Almere City. Waar wie dit van je? Dat ben ik net hier onder, maar die is. Almere City had... mij Willem II het hoogste spelersbudget is degradeerd. Dat het natuurlijk heel min. Maar als je dan als Cambuur zijnde dus heel teleurstelt binnen naar die wedstrijd, wat ze wel winnen, dan zei dat wel wat. Dan zei dat wel hoe goed Cambuur dit seizoen is. Hoe min Almere City is. Ik vond het eigenlijk op papier heel dan net zo'n meer resultaat. Dus eigenlijk zei je van je kan sowieso op Varhoorn, je kan net alles winnen. En dat je dan een punt pakken, Chinnen op Varhoorn, een van de kampioenskandidaten, dan is een punt eigenlijk prima. Cambuur heeft natuurlijk terecht klagen over de skiertjochter. Of de assistent, het is maar even waar het precies waar komt. Maar dat doelpunt van Geurstrand, dat weer natuurlijk gewoon een goal. Want het weer absoluut net boeten spul. Sjoen dat denk ik kennen. Hij jouwt hem met Trilke, die speelde die farm zit. Dan is het nog een training, dat zou kennen. Maar er werd net vervlagen en er werd net verfluiten. Er werd boeten spul, jongen. En die het absoluut net. Dus Cambuur is eigenlijk wel een beetje naai. Dat hij 1-0 voor Cambuur wezen hadden. Ja, en dat gaat op een prachtig moment. Ja, want in Cambuur heeft natuurlijk zat kansen aan. En dat is ik weer Cambuur ontevreden. Hetzelfde als Jereveen. Kansen, maar die keeper van Almere City, die had er aardig wat uithouden. Maar die goal. Keepertje. Ja, voest dat goed? Hij ging nog via een reg van een derde. Maar het zou natuurlijk een soort van door het sentiment na de wedstrijd dat dan een punt prima is. Maar het zou natuurlijk ook een soort dat een Almere City met 4 verdedigers, jouw 4 speelde in Giertje in Cambuur, ingraven in eigen huis. Ja, dat wie net dat je zeggen van het is heel denderend. Dus wat die Henk de Jong, die trekt 6 spelen maar in een onvallen, dan zetten wij de 12 verdedigers in hoe. Dus zo'n eind van de wedstrijd Stien Berghout en Amova. I like Amova. Ja, die stien er nog. Die stien nog maar 12 verdedigers. Wie bekoisteren, wie de trainers die. Het wie net normaal. Het wie echt. Voel mij enigszins een beetje bij een corner van Cambuur dat Thijs Jansen net maar naar voren takkie. Dat wie het enige wat er nog gewoon op. Ik moet nu weer dat de steenblauw. Die zag zo weksels. Ik denk nou Jansen die trekt nog uit. Ja, dat is weer toch fantastisch om te zien. Hij deed gewoon. Weet je wel. Ik wil gewoon vernuiveren. Ik denk dat eerst 3 wissels. Henstra, Rulke en Kian Visser. En dan op een gegeven moment Binder nog versoeren. Toen dacht ik al, nou Henk, nou. En dan aan het eind brengt hij nog Koistra voor Galvez. Dat ik denk, Koistra gaat er wel als rechtsback spelen. Maar dat is ik een onvallen. Ja, het hier natuurlijk een kamikaze waar ze kennen. Want Almere City op de counter heeft nog wel een hele goede kans gehad. Ja. Maar aan de andere kant, ik vind het mooi dat je dat iets aan de wedstrijd doet. Ja, ik vond het echt goed. Die zat ook in, hoe heet dat stadion? Het Jammer Stadion. Jammer Stadion. Ik heb me irriteerd, jongens. Ja? Maar dat hing het vrij stevig gewoon de club Almere City. Nou, dat voel ik nog wel mij. We beginnen even zitten. Maar vertel. De speaker van Almere City, jongens. Ja, ergernis. Het is echt. De speaker? Pien de Holle. Die man die kundige wissels horen, al wie Almere City gewoon hier de Champions League won. Dus in de 94ste minuut kwam Amoa San of zo erin. Dat is die hier. Roelof, zie je even op waar de speaker is van Almere City. En die gaat eruit. En dan is het, uit het veld gaat Julia Rijkhoff. En binnen de lijnen met nummer. En hij blaast dat stadion. En dan denk ik, jonkje. En dat gebeurde gewoon elke wissel. En dan wordt er een wissel die in dit wisselmoment wordt mede mogelijk gemaakt. En die sponsoring, ja. Tim de Vries.
Tim de Vries. Tim de Vries een beetje kan. Nee, dat moet je wel denken aan die fans van Napoli. Maar dat vind ik wel mooi. Ja, maar dat is Dat bij heb ik goals. net Dat is net als wissels. Dan heb je dat een speaker Napoli in, dat is geweldig. Ja, maar dat Maar doe je dat van 6 toen zijn tas gehaald net in het jammerstadion van. Maar nog eventjes, want er is breaking news over de blessure van Isham Verra. Even een blessure-update, want er wie natuurlijk nog in. Rick Mulders, die voel eigenlijk een minuut vlak voor waar de staat voelt uit. Mulders had een liesk-blessure en is een stevig vraagteken voor in ieder geval komende vreed. Ja, gaat niet lukken. Isham Verra verwacht het ook gewoon bij te wijzen. Gelukkig. Dan komt dat maar goed. Ik dacht eerst, hij ging in eerst lezen. Ja, jong. En ik denk, geen zinstander gebeurt. Ik denk, ja, dit is mis. Het is een schrikmomentje, hoor. Ik heb toch wel even van hem genoten in die eerste helft. Zeker. Maar Hij wie u erop het beste grootste talent van de eerste periode. Mark Diemers ook trouwens, beste speler van de eerste periode. Daar was hem interviewd nog, Mark Diemers. ja, maar ik wie nou net alleen maar mijn verhaal verra. Want het wie dus de wie wil Altijd sneller. De wie hij hier een skoppen hoorn, dus het wie geen spierblessure of iets, maar gewoon een skop hoorn en daarom kan hij vreten mij die ik Diemers inderdaad interviewd, want we gingen gewoon terug over de beste speler dat begreep hij wel. Hij had gewoon een lofzang over zichzelf houden van ongeveer 10 minuten lang. Ik zei, de kist wil die eigen zaak wel niet meer worden, want de kist is zelf goed in de merk. Maar dat begrijpt hij wel in stad. Dat is zo'n wan. Nee, want we hebben net Diemers in. Nee. Kijk op de was hier. Ja, aardig punt dan. Ja, ik... Je bent een raar verhaal. Maar we moeten het nog eventjes hebben over Sherida Spitsen. Ja. Sherida Spitsen. Sherida, ik heb ze vregen, hè, toen we zo aan de telefoon hingen. Ja, zeker. Hoe komt het met jouw interlandcarrière? En wat zou ze doen? Nou, toen was een politiek antwoord. Geen dus. Maar oftewel van, nee, het is verschillend te interpreteren natuurlijk. Maar ik dacht van, nou, dat is nog altijd een iepen. Ja, ik versta dat begreep ik wel niet. Dat het wel iepen. Dus ik denk dat Arjan Veurink, de nieuwe bondscoach, we zijn dat, kom, we doen even een bakje koffie. Dat denk ik ook. En dat ze toen die kregen had. We houden hem op. Sherida. Ja. En hoe kunnen we dit op een chique manier de vrouw inbrengen? Net zoals de bondscoach roept dan net maar op. Nee, we meidje dat je zelf besluiten hast. Record International. Het is al onderbuik. Record International. Het is onderbuik, eerlijk is eerlijk. Maar ik vind het wel schande, want ze bedoelen hingen op 2,48 of zo. Ja, zo'n 40. Ja, de autistische aspect in dat net nee, dat ken ik autisme in mij net onder. Want 2,50 ging natuurlijk vol mooier geweest. Zeker, want ze zit nu op 2,47, maar die wedstrijd in Canada komt er daar nog bij. Maar goed, 2,48 jongens. Dat binnen hoeveel het de beste Wesley Sneijder? 130. Die is de record international bij de man. Ja, nee, maar de torens. Volle minder. Ja, maar op zijn sectie in de wie voor mij al de eerste wedstrijd ongeveer al. Maar daar gaat ik nooit weer in nog in, want het vooral is voetbal is zo evalueerd. Je kan nou net meer van je sectie in de rondje 34ste. Kun je zoveel interland spelen. Dus Rolf ziek het wat op. Ja, Stop. nou, of dat klopt. Wat? Dat er nooit hier nog in gaat. Misschien zit er wel hier op 12,20 inmiddels. Oh ja, nou zie je dat even op. Dat is ook wel fijn. Ja, We dat is leuk. stil. Leuk. De thuiswedstrijd in Canada wordt dus aan haar Auski-wedstrijd. En we kennen wel steeds een van de allergrootste spelers van Friesland. Fantastische carrière, jongens. Eerst Sherida Spitsen, dan heel lang niks en dan komt Abe. Het zou leuk zijn als ze nog een keer aan tafel komt. Nou ja, dat is het daar zijn. Dat is het daar zijn. Ze komt sowieso een keer onder deze tafel. En dat brengt mij bij de quizvraag, jongens. Geert, want door let ik liek van de gelegenheid gebroekmaatje. Bij jou dit fort, dit geweldige t-shirt. Wat is het? Ja, voor in de auto. Dit kan net steken in ieder geval. Een collectors item. Ja, dit is vier limited editions. Dit is zo limited dat wij hem zelf net hebben. Wij mochten net hebben. En de vraag is, bij welke amateurclub begon Sherida Spitsen als stagiaire famke met voetbal? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. De vraag is, wanneer begon Sherida Spitsen, ze houdt er mij op als international, haar carrière? Bij welke club weer dat eigenlijk? Ze winnen met 6 jaar oud, zei Arjen. Als Arjen het zei, is dat weer. Maar Roelof ziet dat op. Maar wij binnen benijd of je hem dat weet. Bij welke club begon Sherida Spitsen haar carrière? Dat is heel simpel. Het antwoord even sturen naar sport@omroepfriesland.nl. Naam erbij, adres erbij, geen telefoonnummer, want we bellen net. En dit unieke tenuutje van de Sportcast is de prijs. En weet dat dat uniek is. Wat ik even omdraaien, dan kan die meestal nog andere kant. Nummer 12. En ik draai hem even om op verzoek van collega Willem. Ja, shit. Goed zo, breng mij bij een aantal joggersvragen. Dankjewel Geert. Een aantal joggersvragen. De eerste vraag is van Jelle. En dat Geert hoe Cambuur. Kan Roelof de Vries ook op saai spelen? Hey, net van Maarten? Nee, net van Maarten. Welke Maarten trouwens? Maarten van Duinen? Ja, voor mij is Geen familie? de voorzitter van. Ja. Oké, dan een andere vraag. En die gaat over Baouf. Nou, Baouf weer waarom komt. Even Sjen, is hij nog wat de betelling van de Nederlandse top?
Ja. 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 4 punten, dat hoesten ze wel op bij de Nederlandse top. Ja. Oké, en nog een vraag van Erik. Maar of het neemt als een van de beste spelers van het WK... als hij oproepen wordt voor de Afrika Cup... hoe moet Cambuur dan mee omgaan? Ja, dat kan Kijk, dat is nodig. Geen keuze. Daar krijgen ze trouwens wel een vergoeding voor. Hè, als ze naar Afrika Ja. Dit WK krijg Maar dan zetten we de Berghoudel in die dochter onthoudt, vind ik nog net in zo min als dat ik vreesd hier eerlijk zijn. Ik wie eerst wat benauwd dat het heel erg wankeler wordt. Zo, maar het valt wel mooi, hè? Ja, en dat is dus voor mij de reden, want het hier bij de stellingen staat. Dus de vrije zodra beoefenom is, maar die voeten nou ook speel je. En ik sluit me onbegeerd. Berghout speelt in principe prima. Behoef het een vrij dreig toernooi achter de rug aan. Het tijdsverschil, temperatuurverschil, Chili, dat is ik in Nederland. Dus ik zou zeggen, even kalm en dan inderdaad. Dan kun je die 2 keer het RKC mooi hoor. Ja. Misschien in de Als je beker. traint, speelt hij vrees. Beker? Misschien in de beker op de bank. Als hij traint, dan speelt hij. Maar Sandor neemt de beker net, Sander van der Heijden, die neemt de beker net serieus. Hoe zit dat bij Henk? Als Sander het vindt, dan wist want dat is de hand op in je buurt. Een retorische vraag. Dat vond ik mooi aan Luc Brouwers. Die zei in die interview gewoon, wij willen Europees voetbal halen, het liefst via de beker, want dat is de kortste weg. Ja, dat vond ik een Wie dat in het interview met Roelof? Ja, dat hier die ik uitknippen kan. Dat ging een leukere code Maar wacht even, jullie vinden de Europa in, via de beker Europa in is de kortste weg. Dat vinden jullie de interessantste quote? Nou, een betere quote dan dat we niet kregen. Spiegel. Jongens, ik ga nog Nijs trouwens. Ik ga nog Nijs. Sherry de Spits is een loser. Oh nee. Christine Lilly had 354 caps van Amerika. Oh, 354. Dat is een stukje meer, hè? Ja. Lily, Goed zo, dat is wat. alleen. Dat is wat. Ja. Nog een vraag, jongens, van Hans. Dat gaat door Heerenveen. Zit het grootste talent van SC Heerenveen tussen de pion? Ja. Dan je dus ook Bernd Hij Klaverboer. wie echt goed, hè? Ja, Het is, hij, je mag altijd een beetje voorzichtig wezen, hè? Maar talenten. Ik vind maar hij is wel talent. Liverpool. Hij is wel een talent, hoor. Nee, Do has het door Liverpool. ik zei- Do has het door de Verraad op Barcelona. Ja, Kenny de Verraad op Helly, ja. Maar, en dat heb ik bij Klaverboer, heb ik dat wel. Dat ik denk, dit keer wel een grutten worden. Jongens, ik moet je interruperen. Ik moet je interruperen. Want het is... Ja, sorry. Het is er 4. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is vanzelfs de grote vraag. Waar hing het er onder de telefoon? Wat is er, Rolf? Kun je dat nog een keer, Geert? Die een mooi doenskap. Kan Doenskop dit noemen? Ja, dat is een beetje ABBA. Maar goed, de vraag is natuurlijk, waar hing het er onder de telefoon? En de vragen die we alleen nog beantwoorden, maar ja en maar nee. En de eerste vraag is voor Andor. Tuurlijk. Ik jou hem terug, want ik heb het zelf geregeld. Dus ja. ik weet het al. Oh ja, de eerste vraag is voor Roelof. Bent u een man? Hij is een man. Ja, jammer. Willem. Actief voetballer. Ja. Jan de Boer. Keepertje misschien? Ja, dat dacht ik. Nee, geen keeper. Geen keeper. Geen keeper. Voetballersto bij Cambuur. Nee, Heb je gevoetbald bij Cambuur? ja, En dan nou actief. Ja. Ben je Friestalig? ik ben niet freestyler. Niet freestyler. Maar wat Fries? Zit hem nou bij ONS? Nee, Nee, wel een beetje heger niveau, jongens. Ja, ik dacht Lucas. Misschien, hè? Voetbal je in de KKD? ja, ik voel in de KKD. Ja, ik weet het. De man van 4 doelpunten. Michael Breij. Is het Michael Breij? Nee, Nee. Ik weet het niet. Met je Paulus. Jongens, Dat is die andere, ja. Tjema, met Cambuur. Ja, precies. RKC. RKC. Geert, dan was het weten. Godverdomme. Ik laat ze maar helpen, jongens. Nee. Nou, Hij is niet freestyler, maar het is een Fries. Hij komt van Terschelling. Hij had zien niet lang bij Johan Grote in de hoes zitten. Doet hij in de jeugd. Ja. Bjarn Nee. is het. Ja. Het is Bjarn. Het is Klopt, Bjarn Bjarn? Zorgdrager van Bjarn RKC Zorgdrager, Waalwijk. Ja. Zo. Ach, Bjarn, wat leuk. Ja, de zorgdraag. Ja. Ja. De Skellinger. Ja. Hier in de jeugd bij Cambuur spelen had. correct. Arne Simmer naar RKC die is. De Gerre, mij de trainer van de beloften van Cambuur. Ja. En Bjarn had Arne Wiekijn. Ik geef over op Nederlands. Want ja, Terschelling, Bjarn, dat is toch lastig, hè? En Fries. Maar jij hebt je debuut gemaakt en gewoon gelijk met een assistje.
Ja, dat klopt. Lekker man. Lekker, Bjarn. Is de Ja, zo nou gaat het hoge woord er bij mij ook gelijk uit. Want ik was wel een beetje gechoqueerd dat jij van Cambuur overgestapt bent naar RKC. En dat had ik niet verwacht. Waarom heb je dat eigenlijk gedaan? Ja, ik kreeg bij RKC gewoon meer zekerheid. Zeg maar, bij Cambuur toen op dat moment zaten Gabi en Tarique nog, Messera. Ja. En ja, ik wist niet wat hun gingen doen. Dus dan ben je sowieso weer derde rechtsback. En ja, dan was de kans groot dat ik gewoon alles weer bij onder 21 moest spelen. En bij RKC kreeg ik zeg maar, wat meer zekerheid. En werd ik sowieso tweede rechtsback. En gewoon wat meer kans op minuten. Dus ja. Oké. Nou ja. Maar Bjarn, ben jij de allereerste voetballer die van Terschelling komt? Ja, volgens mij wel. De eerste profvoetballer Ja, inderdaad. volgens mij ook. Hè? Want Ameland kennen we natuurlijk. Hè? Dat is Jan Bruin. Ja. Ja. Uit Texel, daar wonen alleen maar schapen. Volgens mij. Schier met een kool. Jan Die Wolkers. is veel te druk bij de En Jan gaskabel. Wolkers. En Jan Wolkers. Nee, Hoe maar heet die jongen die voetbalde in Japan? Op het 4e niveau of zo. Die kwam ook uit de Schelling. Echt? Weet jij wie ik bedoel? Nee, ik weet het niet. Ja, er was inderdaad nog wel één die kwam van Terschelling. Dat is een beetje zo'n voetbalavonturier geworden. Ja. Daar heb jij nog een keer een artikel over gemaakt. Ja. Maar misschien kan Roelof het even opzoeken. Want die heeft toch altijd Google in de hand. Ik ben al bezig. Maar Bjarn, je hebt nu dus je debuut gemaakt. Want je bent geblesseerd binnengekomen bij RKC al vanuit je Cambuurtijd. En ja, dat is nu over, zeg maar, die blessure. Ja, ik had nog wat knieklachten over van vorig seizoen. En ja, daar kreeg ik in de voorbereiding weer last van. En ja, dat is nu zo goed als weg. Dus ja, nu kan ik weer minuten maken. Daar ben ik blij mee. En ga je dan spelen tegen Cambuur? Ja, die kans zit erin, ja. Ja, hoe is dat? Oh. Maar vanavond is Dordrecht. Ja, ja, tuurlijk. Oh, hè. ja, Wedstrijd tot wedstrijd. hè. ja. Wedstrijd tot wedstrijd. Maar goed, dan sta je dus aan de rechterkant. Dan sta je tegen Cambuur aan de linksbuiten. Ja, dus, Geusstrand. ja, wij zeggen hier Geusstrand. Je mag ook, waarschijnlijk in de wedstrijdbespreking zegt jouw trainer straks gewoon Geusstrand. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Ja. Wat weet je van hem? Ja, ik heb wel wat beelden gezien natuurlijk. En kijk kan er ook nog wel eens. En het is wel een aardig buitenspelletje, maar moet geen probleem zijn. Hey, lekker. Dat is mannenpraat. Ik ben ver van Björn. Heb jij nu al opgezocht? Ja, 14 mei speelde die ooit. Ken je die club? Dat is een Japanse club, vernoemd naar Johan Cruijff. Ja, maar hoe heet die speler? Thomas Bakker. Thomas Bakker. Speelt nu bij Waterswijk. Ken je hem, Bjarn? Nee, zeg me niks eigenlijk. Nee? Ook niet echt de Schelling aan naam, is import. Thomas Bakker. Oh ja, dat bak ik niet mee. Maar Bjarn, is het bijzonder voor jou om tegen Cambuur te spelen? Want dat is toch de ploeg waar je je hele jeugdopleiding gespeeld hebt? Ja, tuurlijk. Dat is altijd leuk. En als je dan ook nog maar spelen, dat maakt het natuurlijk nog mooier. Ja. En het is ook wel eens een keer lekker in een vol stadion te voetballen dan. Nee, want het is... Ja, Nee, het is weer 2 keer in Waalwijk. Oh ja, sorry. Ja, ik ben wel heel benieuwd, Bjarn, voor de mensen die dat niet weten. Maar je bent liefdevol jarenlang opgevangen bij Johan en Jannie Grote. Ja, Wat klopt. vonden die eigenlijk van jouw overstap van hun club, dat is Cambuur, naar RKC? Ja, hun begreep het ook wel hoor. Want hun wisten ook wel dat ik in een redelijk moeilijke situatie bij Cambuur zat. Want ja, het kwam er maar niet echt van en ik brak me niet echt door. En ja, natuurlijk moet je geduldig zijn. Maar als zo'n kans komt, dan moet je het eigenlijk gewoon aangrijpen. Ja. En hun begrepen dat ook wel eigenlijk. Ja. Hoe is dat toen eigenlijk gegaan? Want je komt van Terschelling, je gaat bij Cambuur voetballen. En dan komen ze vanuit Cambuur met... we hebben wel een plekje bij een clubicoon van ons, bij Johan Grote. Nou, eigenlijk had mijn moeder zelf wat op Facebook gezet. En toen had Jannie het al gezien. En die scrollde snel door, want die dacht, oh, wat zielig. En, dan, en toen had de dochter van Johan en Jannie, Brenda, die had het doorgestuurd naar Johan. En toen stuurde Johan al een duimpje met een voetballetje erbij. Ja, mooi hè? En toen ging het heel snel. Toen ben ik eigenlijk een paar dagen daarna al heen geweest. En toen was het eigenlijk meteen goed. En, Dan neem ik aan dat Johan en Jannie door jou worden uitgenodigd als Cambuur op bezoek komt in Waalwijk, of niet dan? ja, die komen langs hoor. Ja, Dat dacht ik al. Hartstikke goed. Nou, Mooi, man. Bjarn, van 2 keer tegen Cambuur, kan je een beetje tegen je verlies? Nee. Ja, wel een beetje hoor, maar het moet niet te vaak gebeuren. Nee, dat moet niet te vaak gebeuren. Zeg nee, Bjarn, zeg nee. En na die 2 keer is het ook weer klaar. Hey, heel veel succes tegen Cambuur. En tegen bedankt. Dordrecht vanavond. En natuurlijk tegen Dordrecht. Dordrecht vanavond. Wedstrijd voor Dank u wel. wedstrijd. Oké, nou leuk. Ja, Ja, mooi. Nog een halve Ja, Fries bij ja, RKC, leuk. hè? Weet je ook wie dat is? Nog een halve Fries? nog een halve Fries. Schaapman is geen Fries. Marcel Schaapman. Nee, dat bedoel ik niet. Oh, die bedoel je niet? Oh, dat vind ik. Melle Nou? Joop. Oh, Witteveen. Melle-Joop Witteveen. Ja, dat is een hele Fries. Komt uit Flevo, uit de polder. Ja. Polder, Ja. toch? Maar Roelof, mooi waar je het eigenlijk al bekend maakt.
Oh, hebben we nice. We hebben nice, ja, want ja. die kijkt nice door Isham Verra. Ik denk dat ik weet wat het nice is. Worden zo het wel wist en ik net. Ja, ik heb geen idee. Nou, Roelof, dan krijgt een nieuw programma. Oh! Ja, en dan krijg je nog... Krijg je nou programma? En Roelof krijgt gewoon een nieuw programma, een nieuw televisieprogramma. Ja. Geen Friese weken meer? Geen Friese weekend. Nee, dat we is gaan geflopt. Maar dan krijg je nou 30 seconden om schaamteloos reclame te maken van die nieuwe programma. We gaan de reed lampje. Door opzien Dat is een camera. Ja. Die Wij zoekt zitten even. vanaf vreeduur een weekend zitten we met mijn nijprogramma. Ik onder deze tafel met Trein Maarten. Oftewel, het programma heet De Nijsmakkers. En daarin praten we over in Jelloeken tot 3 kwartier praten we over het nijs, over het leven, over mini-irritaties, over het midlife crisis. Ik ga geen red lampje meer. Nee, geef maar terug. Geef maar terug. Ik heb van die tiert al. Gadverdarrie. Nijsmakkers. Dus we praten met Janko Christiebrand, Gasdijk en Arie Boslaar. Ben collega's vriend van mij. Praten wij over alles in het leven. Dat is echt een sensatie. Daar zitten wij wel op te wachten in Tengstel. Ja, het is vergelijkbaar, denk ik, met een podcast. Zit ik dat iedereen op te wachten en toch is het leuk. Stop maar, de 30 seconden zitten erop. En als kers op de taart, jongens. Als kers op de taart heb ik nou speciaal voor alle joggers en harkers van de Sportcast een absolute primeur. Ik heb namelijk de officiële tune van Roelofs nieuwe programma. En die ken ik nou. Jaren litten, jongens. Let maar even jaren. Ze maakt je het nice en ze ben vrienden. Dit binnen de Nijsmakkers. Helaas maar Roelof de Vries. Want Erik Enema, die kon het. Dit is toch, dit is dit niveau. Ja. Dit niveau is het niet. Wij proberen dus echt vloeiend trot te gaan op het niveau van de podcast. Geen zit ik te shit, jongen. Ik heb altijd, ik word altijd wat wantrouwig als er iets is van wij willen als de Sportcast. Roelof, er is maar één Sportcast en dat ben wij. Nee, maar dat wordt wel leuk. Ik heb wel hele, maar dat is gewoon, ben vriend van mij, ben collega's van u, van mij, ben wel hele leuke collega's. Ja, dus dat is denk prima. ik wel. We gaan een jaar lang de Friese weekend maken dat we een beetje hardcore journalistiek wist wel, politiek moest het gaan, hardcore gasten hier aan tafel, maar wie soms ik wel eens wat te inhoudelijk. Jij kan gewoon soms wel eens afmerken. Toen hebben we een beetje switch maken naar dit programma. Dus ik ben benieuwd hoe dat van gaat. Ja, ik denk wel dat je het heel televisie is. Ja, dat is ook correct. Wel in, maar misschien Dit is leuk. Een nominatie. Van Pijlers maken en één keer had Andor, had Martin. Hij koe dat ik. Want hij is ik een makker trouwens. En dat wie de televisie weer. Ja, daar mag ik weer op draven. Nee. Maar die goed, hè? Hoe waar ik om Master Serve te vregen? Ja. Nou, dat is een eer. Dat is absoluut een eer. Nee. Zijn we wel vregen? Zijn we wel vregen? Ja? Ja, ik heb bedankt. Ik heb bedankt. Jongens, we beginnen naar de overdenkingen. Wat je er dan vandaag? Ja, het gaat ontzettend hut. Jongens, de eerste is voor Andor. Björn Zorgdrager of Thomas Bakker? Ja, Bjarn Zorgdrager. Ja, maar oké. Bjarn Zorgdrager of Björn Zorgdrager? Bjarn Zorgdrager. Heel eerlijk, ik skam je me haast. Ben ik hier nog voor die beste jongen jet? Jawel, toch? Nee, maar ik erken ik wil dat het misschien net iemand is die bij het Grutte-publiek bekend is. Maar ik denk het verhaal, een jongen van Terskelling. Ik denk Geert kent hem via Johan Grote. En hij speelde volgens mij echt nog maar in de eerste oefenwedstrijd van Cambuur van dit seizoen bij Dragster Boys. Oh ja, daar toen had hij nog maar spelen. Oké, maar dat is dus voor Thomas Bakker. Dan gaan we naar Bjarn. Dan gaan we naar Willem. Bjarn. We gaan naar Willem. Skielge of Tessel? Ik krijg dat alleen maar skiën bij op Tessel, dus ik geen van Skielge. Absoluut, Tessel is niks. Oké, dan Roelof, Jereveen, die speelt het komende vreed Tjin NAC Breda. Ja. Orde bekende, komen we dat Tjin. En voor die de keuze, Sidney van Hooijdonk of Dylan Vente? Nou zeg, Dylan Vente natuurlijk. Zo. Oh ja? Zo. Ja, dat is toch geen twijfel. Die veel meer potentie. Hè? Ja, leuk spitsje. Penalty. Voor NAC. Ja, oké, en dan gaan we naar de Nestor in deze tafel. Geert van Tuin. Ja, zeg. Dan komt hij. De keuze is Sherida Spitsen of Abel Enstra. Oh, toch Lily. Ik dacht ook wel Lily. Ik denk, die heb ik al paraat. Ja, jongens, op meer leeftijd. Dan wordt het toch Abe. Abe! Oei. Goed zo, na je weekend dan ben we er weer. Dan zit je misschien wel een speler rond tafel, maar... Ze is nou net meer dan dit. Wie had vregen? Nee, dat kunnen we net verklappen. Maar we hebben een speler benaderen. Vregen, maar...
Het is nog een beetje... Nou, als ze niet kennen, dan vreeg je Roelof gewoon weg. Ja, nee, maar het is... Wacht even, het is geen Michael de Leeuw, hè? Want dan kunnen we Roelof nu wel inheren. Trouwens, misschien kunnen we Geert nog inzetten om die speler Xavier te krijgen. Want Geert die werkt natuurlijk. Het is een goed salaris. Ja, dus stuurt nou wel ergens in en waar die speler ongeveer wel uitkomt. Dat moet ik. Ja. En dan vreeg je weer Björn zorgdrager. Jongens, na je weekend dan... Jaren zorgdrager. Na je weekend dan weer de weer. Maar je nagel naar je grootvolle oorlevering van de Sportcast. Ontaan, dag.